was wel nerveus voor deze wedstrijd, moet ik zeggen. Ja. Oeh. Balans, kijk nu ook. Nu raak je net niet doezelig aan. Zo zonde, want dan laat je echt punten liggen. Hier de protocollen. Hey hey, we zitten weer in de mooie tijgerprintbus van mijn moeder. En dat betekent dat we op pad gaan. We gaan vandaag op dressuurwedstrijd. Ik moet zeggen dat ik dressuurwedstrijden eigenlijk uitstel. Ik ben dit jaar nog één keer geweest in april of in mei. Voor ons ging het niet heel erg goed. Ik had 2 winstpunten gereden. Ik ben vorig jaar 1 keer met hem op dressuurwedstrijd geweest. Dat was dus onze eerste wedstrijd ooit. Daar heb ik 1 winstpunt gereden en is die bij de eerste proef de bak uitgesprongen. Dus we zitten wel in een stijgende lijn. Die hoop ik ook echt vast te houden. En ik verwacht ook wel dat het heel goed gaat. Maar ik merk toch dat ik voor dressuurwedstrijden toch wel nerveus ben. En dat ik veel meer een soort van prestatiedruk op mezelf zet. Met springen is het gewoon, of met crossen is het hard gaan en boeien als het niet lukt. En het is een pony tussen de paarden. Dus ja, ik weet niet, daar voel ik niet zo'n druk. En bij dressuur moet het allemaal netjes. Ik heb van dat spul gekocht voor zijn manen. Want ik moet zijn manen knotten, dat moet allemaal netjes. Ik heb mijn eigen haar in een soort van knot gewikkeld. En daar ga ik straks zo'n haarnetje omheen doen. Ik vind eigenlijk allemaal best veel gedoe, moet ik zeggen. En ik hou er zelf niet heel erg van. Dus los van dat ik het spannend vind, is het gewoon heel veel gedoe. Ik moet zeggen, aangezien het zo lekker gaat de laatste tijd, heb ik er toch wel zin in. Jalissa komt mee, die komt me helpen en voorlezen. En waarschijnlijk komt Laura, mijn instructrice, ook nog langs om me te helpen losrijden. Dus ik zit wel helemaal gebakken. Dit moet goed komen. Dus ik ga lekker wassen. Oh, wat heeft hij dikke knotten, zeg. Ja, mooi, hè? Ja. Oké, ik ben nou de video aan het editen. Eigenlijk het eerste wat ik wil zeggen is dat ik best wel moet lachen om mezelf. En over hoe ik nog best wel relaxed probeer te doen. Met ja, ik ben wel nerveus. Maar ik weet niet of je is opgevallen. Anders zou ik het even terugluisteren. Maar als je hoort hoe erg en hoe hard ik aan het ratelen ben. Ik was wel nerveus voor deze wedstrijd, moet ik zeggen. Het is nu een dag later. Ik heb me geknot en in de trailer geladen. En eigenlijk in dat half uurtje rijden was het pikdonker. Het wordt nou zo vroeg donker ondertussen dat ja, het had niet eens zin om daar te filmen. Dus dat heb ik niet gedaan. Dus nu kom ik weer achteraf, as usual, het even aan elkaar lullen. Ik heb straks de eerste proef voor jullie. Ik heb hier de protocollen. Laura, die was er, die heeft mijn proef gefilmd. De eerste proef zet ik er in zijn geheel op met het jurycommentaar. Het was lang niet perfect. Maar ik was heel blij met hoe ik Spirit rond kon rijden. Alle vorige 2 wedstrijden dan die ik heb gereden, kon ik hem gewoon nog niet zo lekker sturen. Of dan week hij heel erg uit en dan reek weer iemand in de weg. En het voelde gewoon nog niet zo lekker. En gisteren zat ik echt zo op het paard van nou, kom maar op. Het voelde zo lekker. Tijdens de proef zie je wel dat ik een beetje rood aanloop door de proef heen. Ik moet leren uitademen. Ontspannen. Het komt wel goed. Ik had het ook echt naar mijn zin. Maar toch zit je op een gegeven moment een beetje zo van, moet lukken. Ik heb 2 proeven. Punten komen straks, maar ze hebben maar een half puntje verschil. En ik heb de proef met het meeste commentaar. Die schrijf ik voor jullie uit en die zet ik in zijn geheel erop. En van die andere proef heb ik even wat mooie stukjes. Die ga ik er even gewoon in plakken. Dan kan je die nog kijken. Ja, en dan klets ik jullie aan het einde nog even bij over hoe ik de proef vond gaan. Maar het is misschien leuker als je hem eerst even kijkt. Eerst met je been aanwakkeren en dan pas omstellen, zodat je nog iets meer zijn schouders voor laat gaan voordat ze achter je benen volgen. Rustig gedaan. Rustig wegrijden, duidelijker doorgaan. Duidelijker doorgaan. En duidelijker afvallen. Ja, dat was wel goed. Iets te veel. Volgende keer ietsjes voor de M mikken, zodat je dan al een beetje speling hebt om je ook in te vallen. Dat je hem weg laat van de vegen. Dan heb je
zodat je bij de app echt bij de bus kan bent. Bordjes wil je afstaan. Jammer van een takvak, maar dat geeft niks. Prima, hij versnelt nu iets te veel in plaats van de diepe rug. Mocht je net iets meer contact houden, zodat je hem weer met jouw been tegen dat contact aan kan krijgen. Mooi opgepakt. Dan ook voor die overgang net iets van je af laten gaan, wat het deed eigenlijk wel. Zodat je daar een beetje extra speling hebt. Ja, voor de eerste proef had ik dus 193 punten. Oh mijn god, nieuw record. Dit is de tweede proef. Hij reageerde wel bij het verruimen. Echt verruimen heeft hij gewoon nog niet. Daar zou hij nog aan moeten werken. Nou ja, halstrekken ging heel mooi. Maar wat je net niet zag was dat ik de hoefslag niet aantikte bij mijn voeten. Ja, daar laat ik gewoon echt punten liggen. Verder ja, in de galop. Hij springt gewoon nog niet zo netjes aan. Ik raak hem dan een beetje kwijt. Maar ik vond dus dat ik hem hier heel netjes weer bij elkaar reed. Oh, in deze overgang terug naar stap. Hier ben ik echt opgeoefend en het is zo lekker om te zien dat het lukte. Voor Ozoom was deze overgang prima. Ja, het is misschien wel slecht, maar ja, hij was prima, goed genoeg. Jammer dat hij daarna nog even wat stug bleef. Hier laat ik mijn teugels te lang worden. Dat is echt mijn allergrootste issue in paardrijden ooit. Oh ja, en deze. Het is niet zo dat hij super mooi verruimd, maar ik ben gewoon verliefd op een paard. Dus we mogen er nog een keer naar kijken. Hier kwam hij wel aan het einde nog even flink terug. Maar dan rijd ik hem toch te scherp de hoek in. En hij stond er semi-recht bij het halt houden. Hij heeft best wel een dingetje. Ik ga gelijk even kletsen over hoe ik de proef vond gaan. Waar ik echt heel blij mee ben, is dat op vreemd terrein hij het dus wel spannend vindt. Maar daardoor ook net wat voorwaartser is. Waardoor hij eigenlijk soms ook wel lekker te rijden is. Het moet natuurlijk niet te veel worden. Hij schoot ook wel een paar keer weg. En nou ja, daar kan je maar het beste om lachen en doorrijden. Het losrijden ging heel erg fijn. Het kon eigenlijk ook niet misgaan. Want Laura was er, dan heb ik een oortje in. En zij, nou ja, praat er eigenlijk helemaal doorheen. Toch tijdens de proef merk je wel dat ik meer spanning krijg. En minder rijden zoals ik normaal doe. Ik wil anders dat dingen eigenlijk heel netjes zijn. Terwijl, ja, je moet er wel gewoon aan rijden. Door stilzitten wordt het niet per se netter. Daar gaat hij niet beter van lopen. Verder waren er echt wel dingen dat hij op de AC-lijn redelijk recht liep. Ik bedoel, het is geen 10 of zo. Het kan echt nog beter. Maar dit had ik niet verwacht. Ik had niet verwacht dat hij zo netjes zou lopen. Nou ja, in het jurycommentaar, je hebt van de eerste proef het gezien. Maar de tweede proef, zal ik ook even doornemen, komt heel erg overeen dat hij meer moet verruimen. Dat hij meer moet overstappen tijdens de middenstap. Dat ik tot de hoefslag moet rijden. Dat staat er ook twee keer in. En dat hij af en toe nog scheef trekt. Ja, weet je, jury, ik ben het er gewoon helemaal mee eens. Er zijn echt dingetjes waar ik met Spirit nog aan het werk ben. En dat hoort ook denk ik wel bij het opleiden van een jong paard. Over het algemeen heb ik dus wel echt een stijgende lijn te pakken gehad. Want de eerste wedstrijd was geëlimineerd worden omdat hij de baan uitging. De tweede wedstrijd had ik 180 en ik denk 102 of 183 of zo. Net ietsjes beter. En nu dus 193 en 193,5. Het waren alle tweede proeven bij dezelfde jury. En op zijn minst reken dus wel super stabiel. Dat mijn punten zo dicht bij elkaar lagen. Uiteindelijk als ik
derde en vierde volgens mij in het klassement. Met echt een half puntje verschil voor degene boven mij. Ja, voor mijn ego was dit wel heel lekker. Ik vind het soms toch wel spannend. Zoals ik al zei, dressuurrijden helemaal tussen de paarden. Dan heb je toch van die benenzwaaiers ertussen. Gewoon hele gave paarden. En dan, ja, ik vind Spirit geweldig. Hè? Begrijp me niet verkeerd. Maar het is niet een paard wat showt of prachtige bewegingen heeft. Of die ik echt lekker voor mekaar heb. Hè? Om het even bij mezelf te houden. Ik ben ook gewoon niet zo'n handige ruiter als sommigen die je in de losrijbaan ziet. Maar ik had gisteren dus echt het gevoel dat ik er gewoon tussen hoorde. En ja, dat voelde wel heel lekker. En het smaakte wel echt naar meer. Het lastige vind ik wel aan dressuurwedstrijden is dus al het voorbereidingswerk. Dat je hem helemaal moet knotten en zo. Dat vind ik ergens wel leuk. Maar het kost wel veel tijd. En je hebt echt iemand nodig. Want ik krijg echt stress van het idee dat ik twee proeven uit mijn hoofd moet gaan rijden. Dus ik heb wel iemand nodig die kan voorlezen. En dat heb ik gewoon niet altijd. Soms naar een springwedstrijd kan ik ook gewoon alleen gaan. Bij crossen ben ik nu ook al een paar keer alleen naartoe geweest. Maar voor dressuur heb ik echt die voorlezer nodig. Nu moet ik zeggen dat waarschijnlijk als je erheen gaat en je spreekt iemand aan en vraag of ze jou ook willen voorlezen, dan moet dat wel goed komen. Verder, je mag best nog wat zeggen over mijn proef als je het hebt gezien en je vond het leuk. Maar wees lief voor mij. Ik deel dit niet om te laten zien dat dit een voorbeeld is of dat dit perfect is. Maar meer van, nou, dit is hoe ik hem op dit moment rij. Ik hoop, als ik dit vaker ga delen en als ik vaker op wedstrijd ga, dat je een soort van groei gaat zien. Dat het beter gaat of dat we misschien een keer L1 gaan starten en ooit een winstpunt gaan halen. Maar dat het gewoon die groei, dat is natuurlijk voor mezelf wat ik wil zien. Maar misschien is het ook wel leerzaam voor anderen om dit te zien. Een reminder dat je dus op de letter moet rijden. Dat je soms de hoefslag gewoon even moet aantikken en er niet net langs moet gaan. Ik deel niet heel veel over dressuur. Ik heb vooral crossen gedeeld de laatste tijd. Maar ja, crossseizoen is voor ons voorbij. Ik heb nog één les. Ik denk dat daar volgende week een video van online komt. Maar ik denk dat we meer gaan trainen voor de dressuur. Dus ik hoop dat jullie het aankunnen dat ik jullie meeneem in mijn dressuurwedstrijden. En dan zie ik jullie hopelijk volgende week. Doei!